Als het sportief minder gaat, vallen er slachtoffers. Daarom is deze Amerikaan onlutsen, Nate Healy. Hij vervangt Rochford, die net bevoel en waarom stuurt is naar Amerika. Aarde speelt de eerste helft prima. Lang gaat het leak op en zo nou en dan binnen de mooie scores als deze van Darius Thiers. Ares gaat de rest in, maar een lietse vastsprong van 2 punten. In de derde kwart rint Ares zelfs uit. De grootste vastsprong is 10 punten. Hier wordt het 62-52. Maar die vastsprong verdwijnt als snie van de zinnen. Als Leiden maar een over 0 run waarom komt. Zo komen ze in op een vastsprong van 63-62. Het laatste kwart liet Ares het hielendal rennen. Vlinier speelde hij nog met Ares tegen Leiden in de finale, maar nu deelt hij de nekslag uit onder zijn oude ploeg, Whit Holcomb. En als zelfs deze bal erin ging, dan wordt het vanzelfs dreig. Het laatste kwart slag het er hielendal niet meer bij Ares en ze verliezen uiteindelijk het laatste kwart bij 27 tolven. De eindstand is flatteerd, 28-94. 8 keer op Riegen verlen, maar een crisis, daar willen ze het bij Ares nog net doorheen. Ik ga het ook met vertrouwen tegemoet. Als je ziet hoe de ploeg erbij zit met opgeheven hoofd, heb ik ook tegen ze gezegd, jongens, opgeheven hoofd. Je kunt hier weggaan, je hebt 3 kwart en ik denk 5 minuten goed gespeeld. Nou, en dat biedt wel mogelijkheden voor de rest van het seizoen. Mag ik spreken van een crisis bij jullie? Nee, dat zeker niet. We trainen hard en we proberen elke wedstrijd te winnen. En ik zie dat het nu beter gaat en stapje voor stapje komen we er wel. Ja, ik ben toch wel dik tevreden. Ik vond dat we goed hebben laten zien dat we kunnen basketballen, dat we ook goed kunnen verdedigen. En dat biedt heel veel perspectief voor de toekomst.